Sven Kramer, allereerst goed om die hier weer te zien. Hoe is het gaan? De wedstrijden worden kisten maar leven? Nou, ik zal wel mijn mutten leven, maar ik ken er ook wel mijn leven. Ja. Hoe gaat het fysiek, jongen, maar die reg? Ja, het gaat beter. En het gaat gewoon langzaam steeds beter. En als ik zag hoe ik oude onder 2 maanden best wel rennen te kloten, dan ben ik nou wel blij. Maar hoe maakt dat voor mij? Riest zonder pine? Of, Dat nooit helemaal heb ik de oude onder peri net met die, hè. Maar ja, ik vind het gewoon hartstikke leuk. En natuurlijk heb ik mindere momenten wat net goed gaat, maar al met al, als ik nou bij 16 wie zou ik hier? Dagelijks 16, dus is het net zo slecht. nee, en dat verbaasde me aan de overkant ook wel een beetje. Er is 12 man een beetje uit beeld west. Vlak en 29ers, een mooie tiert, dat het dan in ieder geval zo goed gaat. Ja, daar ben je net verleerd voor zelfs, maar dat het zo goed nog best, hier staat Tinker ken. Nou ja, ik ken natuurlijk wel aardig rieden. En, dus dat twijfel ik het dan, maar het moet wel even op zijn plak vallen. En ik hoop dat ik nou deze lijn terug kan loeken naar de aankomende, naar 2 weken. Want hoe maakt het voor me? In principe, de lest die hier dus de verzwaren, dat is eigenlijk net echt de riedenkoers, die is nou wel voort? Nou, het hevig is er wel oud, maar het is vooral belangrijk hoe ik mom in. Ja, nou, dan had jij er wel eens zijn. Nee, dat is, maar dan had jij er wel zijn van, nou, dan ken ik bij wijze van spreken de fiets van mijn net in het was. Zo slim, zo het dus weer eens een keer de mol. Dat zo kennen we, dan rennen we morgen op dit fun terug in, hè? Ja.